Nieuwe aflevering van Onze Streek zit eraan te komen bij Brabant 10. Dit keer in Haren. Een gemeente bestaat uit 4 plaatsen. Esch, Helvoort en Biezenmortel. En Haren dus, want daar staat het gemeentehuis. Zo'n 5500 inwoners. Ja, het is net jaarmarkt geweest met Pinksteren, dus dat missen we. Maar er is volgens mij nog best veel te zien. Het is van oorsprong een oud boerendorp. Ik ben benieuwd of dat daar nog wat van terug is te zien. Mooi plekje is dit in Haren. Hier zijn we bij de Oude Toren. Maakt onderdeel uit van de Lambertuskerk. 1472 is die gebouwd. Maar in de 18e eeuw is de kerk ingestort. Alleen de toren die bleef over. Later is die toren gerestaureerd. Dat zien we dus hier. En de Lambertuskerk die staat ergens anders. Daar gaan we zo dadelijk eventjes kijken. En de restanten van de kerk die zien we hier verder nog. En wat u nu ziet, dat is het borstbeeld van Ton Buinsters. Die heeft meegewerkt aan de reconstructie van de fundamenten van de oude kerk. En er staan ook kunstwerken van hem hier. Bijvoorbeeld dit kunstwerk is van Ton Buinsters. Hij is in 1998 op 62-jarige leeftijd overleden. En in 2004 onthulde zijn weduwe en de burgemeester dit borstbeeld van hem. Wat dus ook bij de Oude Toren staat. Ja, en die plek bij die Oude Toren is natuurlijk ook een leuk punt om eventjes uit te rusten. Als je een fietstocht aan het maken bent. Nou, deze dames en heren die zijn een fietstocht aan het maken. Waar komt u vandaan? Van Dongen. En helemaal hier naar Haren gefietst? Ja. Dat is een behoorlijke afstand, hoor. Dat is zeker. En daarom nu even uitrusten. Ja, natuurlijk, hè. We hebben er al 35 of 40 op zitten, dus... En we moeten nog naar haar fietsen ook. Oh, ik dacht, direct komt de bus. Ja. Kan er weer mee rijden dan? Je kunt met ons mee rijden hoor, als je wil. Oh ja, dan doe ik, hè. We krijgen nou weer mee, hè. Windje in de rug. Oké, maar ik hoorde dat de wind gaat draaien. Nee! En wat vindt u van deze plek? Want waarom bent u hier naartoe gekomen? Omdat het natuurschoon natuurlijk, hè. Want ja. We zijn al zo Oosterwijk gereden. Ja. En dan hier, ja. En dan zo terug naar huis. Als kan door de bossen. Ja. Nou, ik wens u veel plezier. Oma, een snoepje. Ja. Oh, lekker. Dank u wel. Ja, dit noemen ze de mammoetboom van Haren. Die is 22 meter hoog en een omtrek van 4,5 meter. Ik zal even proberen omheen te lopen. En zo ben je er dan helemaal omheen. En wat nou heel opvallend is aan deze boom, dat is de bast. Meestal is dat hard bij een boom, maar bij deze dus niet. Kijk, dan kun je gewoon helemaal indouwen, zo eraf halen. Dat mag je dus eigenlijk niet doen, maar... Zo zacht is die bast. En ja, zo'n boom kan ook dan heel moeilijk in brand vliegen. Dus daarom is die misschien wel zo oud geworden. De mammoetboom van Haren. Meneer Joren, u komt eigenlijk uit Raamsdonksveer, maar u bent de rust hier in Haren gaan zoeken. Ja, zeer zeker. Zeer zeker. Naar mijn studies. En ik ben eigenlijk, ik heb universiteit gedaan, maar toen ben ik plotseling in de muziek terechtgekomen. Toen heb ik ook nog conservatorium gedaan. En nou ben ik zo'n beetje gepensioneerd. Ik loop op 2 stokjes. Wat maakt Haren zo bijzonder? Nou, de tuin. Hè. Het is hier overal bloeiend en het heeft een En de mensen zijn, naar mijn mening, erg zelfstandig. He, ze laten je met rust en van de andere kant zijn ze ook bereid om je te helpen. Ja. Als je ze nodig hebt, dan zijn ze er. Dan zijn ze er, maar ze overlopen je niet. Ja. Ze overlopen je helemaal niet, nee. Wat is nou het meest bijzondere aan Haren om te zien? Waar moeten we in ieder geval even gaan kijken? Nou, je moet zeker de Oude Toren bekijken. Daar zijn we al geweest. En dan hier van de oever is erg interessant. Dan de kerk en naast de kerk staat een heel interessant gebouw. Dat is eigenlijk verbonden met een stuk natuurgebied, maar dat hoort er niet meer bij. Mm-hmm. Dat is daar heel interessant. Ja. Wel, ja.
Dus we gaan in ieder geval eventjes bij de kerk kijken en bij het natuurgebied. Want ja, het is ook een mooie omgeving hier natuurlijk. En dan de Belvigse weg. Dat is een toeristische route waar je langs boerderijen kan komen. En daar kun je dus allemaal eten kopen wat voor de natuur is. En dat is allemaal biologisch gemaakt. En dan kun je dus afwisselend van de jaargetijden, kun je van het ene jaargetijde naar het andere jaargetijde de spullen krijgen. Kopen natuurlijk. Ja. Wij moeten even een rondje gaan maken in Haren. Ik denk het wel, ja. Ja, dat is heel interessant. Ja. Moet je zeker doen. We hebben het gevonden, de heilige Lambertuskerk van Haren. Ja, we kunnen niet naar binnen, want er is net een huwelijk bezig. Maar ik kan u wel wat over deze kerk vertellen. In 1856 werd hier een eerste kerk neergezet. Dat was een zogenaamde waterstaatskerk. Maar die brandde in 1911 af. En kort daarna werd aan de bouw van de huidige Harense kerk, dus de heilige Lambertuskerk, begonnen. De kerk is een neogotische kruiskerk. En dat is herkenbaar aan de spitsbogen, de roosvensters en de gebrandschilderde ramen. Meneer en mevrouw Schoenmakers, mag ik u feliciteren namens Brabant Team met uw 50-jarig huwelijksfeest? Ja, dankjewel. Ja, dankjewel. Is het een mooie dienst geweest? Nou, prachtig. Kan niet mooier. En wat gaat u nu doen? Feesten. Ja. Dat hoort erbij. Ja. Met heel de familie, hè. Met kennissen en vrienden, met eigen kinderen eerst dan. Heel veel mensen halen dat niet meer, hè, 50 jaar getrouwd. Ja, daar zijn we ook heel dankbaar voor. Maar wat moet je daarvoor doen om 50 jaar bij elkaar te blijven? Een keer vechten en een keer goed maken en dan komt het allemaal goed. En geven en nemen. Ja. Zo is het leven, hè? Dat is het belangrijkste. En via de imposante oprijlaan zijn we bij het kasteel van Haren terechtgekomen, het kasteel Nemmerlaar. Uit de 14e eeuw, 1303, dateert dit kasteeltje. Ik loop alvast die kant uit, kan ik ondertussen mooi wat vertellen erover. Het kasteel ligt midden in een natuurgebied. Een beetje vreemd verhaal. In 1895 bepaalde baron van den Bogaarde in een berucht geworden testament dat het huis bijna 70 jaar onbewoond moest blijven vanwege onmin met zijn familie. Maar toen die termijn verstreken was, toen kocht het Brabants landschap het landgoed en die kregen het vervallen kasteel voor 1 gulden bij. Brabants landschap wilde het eigenlijk een vogeltjesruïne laten worden, maar later is het toch weer opgeknapt en werd het weer bewoond. In 1969, toen is het kasteel grotendeels uitgebrand en hierna werd het stukje bij beetje weer gerestaureerd door middel van vele giften en vrijwilligers. En op dit moment wordt het kasteel nog steeds deels bewoond en dient het voor culturele en publieke activiteiten. En hier bij het riviertje De Nemer gaan we onze streek afsluiten. Dit was ons bezoek aan Haren. Ik hoop dat u een beetje een goed beeld heeft gekregen van dit plaatsje tussen Tilburg en Den Bosch. En volgende week zijn we er weer en zit weer een nieuwe plaats. Tot dan.